Ja, dat was ik weer. Ik weet het. Ik weet het. Het is lang geleden. Ik weet het. Het is druk. Ik heb het druk gehad. Er is veel gebeurd. Er zijn ook heel coole dingen gebeurd. En ik dacht van, ik geef jullie even een... hoe heet dat? Update, ja. In deze nieuwe DRS Leon vlog. Het is vandaag donderdag. Het is warm in Parijs. Ja, ik ben weer in Parijs of Saint-Mandé. Net een drukke dag gewerkt en eigenlijk een hele hectische periode achter de rug met E3 die ik net heb gehad. Jullie hebben natuurlijk een filmpje, of natuurlijk, natuurlijk hebben jullie het filmpje gezien van de pre-show van Ubisoft die ik heb mogen presenteren, wat heel erg cool was, waar ik ook heel veel aardige reacties op heb gekregen, dus dank jullie wel. Super cool. En daarnaast was ik nog heel druk bezig met gewoon de algemene organisatie van de E3. Eigenlijk het grootste waar ik ooit in mijn leven aan heb gewerkt. Dus dat was heel intens, maar wel super cool. En ik moet echt speciaal zeggen wat ik super cool vond van werken aan de E3 was de Uplay Lounge. Ik heb daar een aantal heel goede gasten ontmoet. Gewoon praten met de fans, praten met mensen zoals jullie, mensen zoals wij gewoon. Mensen die gewoon normaal zijn en echt. En dat vond ik zelf heel erg fijn. Na die ruime week in L.A. was ik wel echt enigszins compleet gesloopt. Zoals je misschien zult begrijpen. Wel een paar dagen vrij gehad, maar daarmee in die dagen heb ik mijn vriendinnetje Tamara geholpen met het opzetten van haar expositie. Die trouwens geslaagd is, dus gefeliciteerd. Ja. Dus eigenlijk ben ik gewoon gelijk doorgaan. En toen ik weer terugkwam op kantoor, was het alweer gelijk tijd voor Gamescom. Want volgende maand hebben we in Keulen Gamescom. Grootste gamebeurs volgens mij van Europa, als ik het goed heb. Miljoenen mensen komen naartoe, miljarden mensen. En dit is mijn eerste echte project die ik helemaal zelf ga organiseren. En ook dat, zoals je zult begrijpen, heeft wat stress met zich meegebracht in mijn hoofdje. Dus ja, dat is eigenlijk even een korte update van hoe het met mij gaat. Het gaat best goed, behalve dan die prachtige Jeff Dance zonnebril. Ik zal even uitleggen waarom ik hem op heb. Gewoon omdat ik wat nieuwe goodies heb gekregen. Ik had al een hele tijd geen goodies meer gehad. Sinds ik PR-manager af ben, krijg ik geen shit meer. Dus dat is jammer. Maar opeens was daar een E3 goodie bag die op mijn bureau verscheen. Met allemaal leuke dingen. Dus ik zal even wat laten zien. Dit is dan een van de Jeff Dance zonnebril die we hebben uitgedeeld. Daarnaast, wat hebben we nog meer? Een zogenoemde cocarde, iets Frans, iets met van de Franse revolutie. Ik snap nog steeds het verhaal er niet achter, maar wel van de Assassin's Creed Unity. Nice, goodies. We hebben nog meer. Een shape-up armband, shape-up, coole game. En deze is volgens mij mijn persoonlijke favoriet. Even kijken of ik hem een beetje kan neerleggen, zodat je ook ziet wat erop staat. Kijk hoor, ik moet wel even meekijken. Voor Far Cry 4. En dan zie je een olifant met daarop drive. I know, nerd, I know. Ik geef het eerlijk toe. Ik ben ook een nerd. Auw. Anywho. En daarnaast, aangezien ik zo druk bezig was met Gamescom en dan praat je nog wel over wat mensen binnen Ubisoft. Ze hebben me een leuk cadeautje gegeven. En wat dat betreft ben ik blij dat ik nu hier in Parijs zit. Want ik kan het gewoon overal neerzetten. Zonder dat andere mensen bij mij thuis denken van... Ik wil niet zoveel, ik hou niet van figurines. Maar, nou, ik heb het eigenlijk al verrast wat het nu is. Het is een figurine. Even kijken of ik hem een beetje kan laten zien. Die figurine, dat rijmt. Het is voor Assassin's Creed Unity, inderdaad. Het is mijn grote vriend Arno. Ik moet hem nog uitpakken, dat ga ik nu niet doen. Anders wordt het een soort van unboxing en dat... wordt wel een heel erg Ubisoft promo verhaal. Ik ben nu al heel erg Ubisoft bezig. Maar ja, dat is op dit moment eigenlijk is het mijn leven. Ik leef en slaap en adem Ubisoft. Soms is het een beetje zwaar. Maar tegelijkertijd weet je, je moet kijken naar de bigger picture. Kijken naar de toekomst. Kijken waarmee je bezig bent. En kijken waar je naartoe wil gaan. En dan is het af en toe goed om gewoon vol te houden. Om gewoon door te blijven gaan. Dat gezegd hebbende. Ik denk dat ik ook weer even doorga, want na al die drukke dagen, het is nu, hoe laat is het nu, even een horloge kijken. Het is nu bijna 9 uur en was om 7:30, 7:45 was ik klaar. Weet je, dan is het ook wel tijd om even te gaan chillen. Dus ik heb mijn PS3 aangezet, ik moet mijn PS4 hier nog steeds naartoe halen, dat was ik wel van plan. Maar deze week was ook enigszins stressvol, iets met de Tally, iets met België, dat was niet heel fijn. Maar ik ga gewoon even lekker gamen. Ik hoop dat jullie het filmpje tof vonden.
En ja, ik ga zal proberen wel wat vaker wat neer te zetten. Maar ja, het is af en toe gewoon een beetje druk. En die zonnebril staat echt fucking weird. Anywho, ik ga lekker gamen. Dus DRS Leon vlog, doe even die duimpjes en zo. En comment en deel als je dit nodig vindt om te delen. Sorry van, deel mijn leven met nog meer mensen. Ik zeg... onhandig, I know. Nah.